Welkom bij een nieuwe aflevering van de Sporttafel. Vanavond zijn we te gast bij SV Geuldal. De voetbalvereniging die in 2015 is ontstaan na een fusie tussen Struchter Boys en VV Wielree. Met voorzitter Frans Soeren en medebestuurslid Bart Schroef praat ik over 5 jaar fusieclub en over de grote wens, CQ droom van deze vereniging. In de intro heb ik verteld dat SV Geuldal 5 jaar geleden is ontstaan aan een fusie tussen Struchter Boys en VV Wielree. Voorzitter Frans Soeren, probeer eens in het kort een terugblik te geven op 5 jaar fusievereniging SV Geuldal. Hoe zijn de ontwikkelingen gegaan? Ja, we zijn 5 jaar geleden begonnen inderdaad met SV Geuldal. Schin op Geul en Wielree. En ik durf met trots te zeggen nu dat na 5 jaar we zijn een echte vereniging. Een echte vereniging maakt niet meer uit of je uit Wielree komt of uit Schin op Geul. Echte vereniging, één vereniging. In het begin had je wel nog een beetje dat de mensen zeg maar wielrace teams en Schin op Geul teams, maar dat is niet meer. Alles is gemengd. Iedereen voelt zich overal even thuis. En wij durven te stellen dat de vereniging leeft in beide dorpen. Het verenigt ook zeg maar, andere dingen dan alleen het voetbal. Het verenigt ook zeg maar, mensen die wat bij elkaar komen. Als je kijkt naar de ledenaantallen, dan zien we dat we wel een beetje zijn teruggegaan. We waren begonnen met boven de 400, tussen de 430 en 440. We zitten nu op zo'n 350 leden. Senioren, 3 teams, damesteam, 3 veteranenteams en alle jeugd bezet. Dus we mogen zeg maar, trots zijn op deze vereniging. Het is een geslaagde fusie. Het was natuurlijk zo dat je had 2 verenigingen en die 2 verenigingen samen. Als je dus de afzonderlijke aantallen met elkaar optelt, dan zat je dus op iets boven 400. Correct. En toen jullie zijn dus bij de fusie zijn er ongeveer 350 kun je zeggen mee overgegaan naar de nieuwe vereniging. Nee, we hadden dus in het begin van de fusie, het eerste jaar hadden wij meer dan 400 leden. Ja. Nu op dit moment zitten we zo 340, 350. En loopt het nog verder terug of gaat het net omhoog? Nou, we zien dus dat aan de bovenkant loopt het nog een beetje terug. Maar de laatste 2 jaar zien we dus aan de onderkant dat we weer groeien. We hebben dit jaar voor het eerst weer 1 jeugdteam meer dan vorig jaar. Dus aan de onderkant groeit het. In Schin op Geul weet u waarschijnlijk dat de school weg is. Dat is wel een aderlating, ook voor verenigingen, zeker voor een voetbalclub. Maar in Wielree aan de andere kant, heel veel kinderen uit Schin op Geul zijn naar Wielree naar school gegaan. En in Wielree barst de lagere school uit zijn voegen. Dus, het totale aantal loopt zeker niet meer terug? Nee, we verwachten niet dat het nog verder terugkomt. Is ook gebleken uit het onderzoek dat gedaan is door een instituut. Dat het een zeer toekomstgerichte vereniging, toekomstbestendige vereniging is. En de jeugd ook een beetje bezet? Hebben jullie bijvoorbeeld ook een A-jeugd of een B-jeugd? We hebben beide. Dus een oude A-jeugd is nu JO19. Ja. Ook een oude B-jeugd is JO17. Beide teams hebben we nu goed bezet. Dat is toch knap, hè? Want dat is lang niet overal het geval. Nee, het is niet overal het geval. Kijk maar, we hadden vorig jaar ook geen A-jeugd, dit jaar wel weer. Het is wel heel belangrijk dat je dat probeert te hebben en te probeert te behouden. Want uiteindelijk is dat net de schakel tussen jeugd en senioren. En als die wegvalt, dan is het ook voor de toekomst van de vereniging. Maar al met al dus een tevreden voorzitter over het verloop van de fusie tot nu toe? Heel tevreden. Bart Schroef, 5 jaar geleden zijn jullie bij de gemeente geweest en toen hebben jullie de wens geuit, bij de gemeentes, ja, Kulpen-Wittem en Valkenburg, de wens geuit dat jullie graag 1 nieuwe accommodatie zouden willen hebben voor de nieuwe fusievereniging. Destijds, waarom wilden jullie dat? Vertel dat eens eerst. Waarom vind je het belangrijk? Het is denk ik heel belangrijk dat je 1 centraal punt hebt waar je als vereniging al je activiteiten doet. Nu doen we het op 2 locaties, in Schin op Geul en in Wielree. En dat is economisch natuurlijk niet handig. Je hebt gewoon dubbele kosten waar je mee van doen hebt. Maar daarna heb je ook, als je als vereniging 1 clubgevoel wil krijgen, dan zul je naar 1 accommodatie. Dan wil je graag op 1 accommodatie alle activiteiten doen. Daarnaast is het zo dat we nu eigenlijk te veel hebben. Te veel spelers of te veel ruimte? Te veel spelers kun je nooit hebben. Eigenlijk hebben we te veel ruimte. We hebben nu eigenlijk 4 velden en 2 gebouwen. En uit het onderzoek van het Huis van de Sport wat gebeurd is, zou een vereniging van onze omvang ongeveer 2,5 veld moeten hebben en 1 gebouw met 6 kleedlokalen. En dat is ook hetgene wat wij graag zouden willen hebben en waar we ook denken, waar we ook voor gaan. Dan kunnen wij, denk ik, voor een hele lange tijd onze vereniging verder laten bloeien en floreren. Ja. Ja, destijds kregen jullie te horen van alles goed en wel, maar bewijs eerst maar eens 5 jaar
de komende 5 jaar dat jullie een bestaansrecht hebben. Ja. Een beetje kort door de bocht misschien samengevat. Nou, ik denk dat dat gelukt is. Ja, nee, ik denk, dat is op zich ook denk ik een hele reële en geen vreemde eis of doelstelling die bij de gemeentes neerlegt. Want het is natuurlijk terecht om te zeggen, je kunt als vereniging heel veel willen, maar bewijs je bestaansrecht maar. Ik denk dat we dat meer dan goed gedaan hebben. We hebben, net wat Frans ook net vertelde, we zijn een bloeiende vereniging, financieel gezond. Alle teams zijn bezet. We hebben helaas door corona, wij hadden een clinic willen organiseren voor G-voetbal. Omdat we daar dat als een hele leuke toevoeging zouden vinden voor onze vereniging. En dat wij vinden dat alle mensen, ook met een beperking, bij ons hun sport moeten kunnen uitoefenen. Helaas ging dat door corona niet door, maar we hopen dat op het voorjaar opnieuw te kunnen organiseren. En dan denk ik dat wij ons bestaansrecht binnen beide kernen meer dan neergezet hebben. Ja, even een tussenstap, voorzitter. SV Geuldaal, sportvereniging Geuldaal. Waarom bewust gekozen voor de naam SV Geuldaal? Daar hebben wij bewust voor gekozen. SV Geuldaal, sportvereniging, dat betekent dus eigenlijk open voor meerdere sporten. En staan jullie daar ook open voor? Daar staan we heel erg open voor, want dat weten vrij weinig mensen. Maar wij zijn ook een wandelvereniging. Dus het is niet alleen voetbal, ook wandelen. We hebben 2 keer per jaar hebben we hier een wandeling georganiseerd door SV Geuldaal. Het staat nog op het oude Struchter Boys. Maar we zijn al een wandelvereniging. En als je zo meteen naar 1 accommodatie gaat en je gaat zeg maar voor de kernen Schin op Geul en Wielree het sportgebeuren doen, ja, waarom zou tennis niet kunnen aansluiten? Waarom zou Jeu de Boule niet kunnen aansluiten? En dan ben je geen voetbalvereniging puur meer, maar dan ben je een sportvereniging voor de beide dorpen. Ook om dat gevoel van saamhorigheid in beide dorpen nog te verstevigen. Inderdaad, ja, dat vinden wij zeer belangrijk. Bart, en nu hebben jullie dus weer, neem ik aan, opnieuw in de bel getrokken. Of neem ik aan, dat is gewoon zo. Jullie hebben opnieuw in de bel getrokken van de 5 jaar zijn om. We hebben ons bestaansrecht meer dan bewezen. Wij willen gaan voor een nieuwe accommodatie. Ja, een moeizaam proces. Dat is inderdaad een moeizaam proces. Dat wisten we van tevoren ook. Ik bedoel, dan moeten we de ogen niet versluiten. Je weet dat als je met 2 gemeentes van doen hebt, dat je ook 2 gemeentes op 1 lijn moet krijgen. En dat daar ook heel veel belangen en zaken bij komen kijken. Dat neemt niet weg dat ik wel enigszins teleurgesteld ben over de wijze hoe dit allemaal zeer moeizaam en stroperig verloopt. Kun je dat iets uitleggen of gaan we dan te ver? Ja, ik denk dat we dan wel een uurtje verder zijn. Maar als je het heel eerlijk bekijkt, ik denk als je vandaag de dag zou je het moeten stimuleren dat er gesport wordt, dat er door jeugd gesport wordt, dat een vereniging met heel veel vrijwilligers, daar zou je blij mee moeten zijn. Daar zou je als wethouder van sport, zou je moeten zeggen, goh jongens, goed wat jullie doen. En ik heb nu, hoe kunnen we jullie nog verder helpen met het stimuleren van dat we mensen en kinderen aan sporten krijgen. En nu heb ik toch wel vaak het idee dat alleen financiën de boventoon voeren en dat alleen maar gekeken wordt van wat kost dat. En ik denk dat wij ook naar dat financiële gedeelte van een nieuw complex goed gekeken hebben. En ik denk dat dat gewoon budgetair neutraal kan. Alleen dat is blijkbaar heel moeilijk omdat daar 2 gemeentes zo ver te krijgen dat ze daar een goed en onafhankelijk onderzoek naar doen. Maar ik heb er wel goede hoop op. Er zijn wel ontwikkelingen, in ieder geval er zijn dingen toegezegd. Corona-spelers nu natuurlijk wel parten in het hele verhaal. Maar ik heb er goede hoop op dat het, laten we zeggen, binnen een maand of 2, 3... dat er in ieder geval uitsluitsel komt, duidelijkheid komt. Het gaat natuurlijk niet om een pakje boter wat je even koopt. Ik bedoel, het zijn investeringen waar je toch wel een nachtje over moet slapen, absoluut. En ik ben er ook niet hier om gekke dingen te vragen. Je kan niet van een gemeenschap eisen dat er hele grote investeringen gedaan worden. Maar ik vind wel, als er van onderuit op, de gemeentes hebben een woord vol over initiatieven uit de samenleving, uit mensen uit onderop. Dan komt er een vereniging die wat zelf allerlei dingen heeft uitgezocht en niet over 1 nacht ijs is gegaan. Neem die dan ook serieus. En bekijk daar ook serieus naar. En doe je niet af met ja, je hebt het gelezen, het RIP in juni. En dan zeggen we heel kort door de bocht. Maar
goed, ik ga misschien heel ver. Ik ben ervan overtuigd dat we een goed verhaal hebben. En als een onafhankelijke partij ernaar gaat kijken, zou ik verbaasd zijn als die ons verhaal niet bevestigen. Voorzitter, ook gunstig gestemd wat dat betreft. Gunstig gestemd. En je moet zich voorstellen, kijk, in beide gemeentes worden activiteiten ontplooid om de jeugd en ook de senior te sporten. Alleen, u weet ook, hè, tegenwoordig telefoon, Playmobil, noem maar op, alles digitaal. Dus men heeft behoefte aan sporten. Sporten en sociaal samenkomen. Nou, alles wat je initieert kost klauwen vol met geld. En moet je mensen voor vinden. Hier liggen ze, hier zijn ze al. De mensen zijn er, de mensen die het willen doen, maak daar gebruik van als gemeente. Wat er al is. Hè. Probeer niet dingen nieuw te creëren. En ik ben ervan overtuigd, of er een accommodatie komt voor Geuldaal, dat ligt niet uiteindelijk aan de gemeentes, dat ligt aan de standvastigheid van ons. Jeroen Gerkens, speler van SV Geuldaal. Hoe bevalt het trainen op deze manier in deze coronatijd? Ja, goed. Het bevalt eigenlijk wel heel goed. De oefeningen zijn leuk, heel verschillend. En ja, dus het is gewoon fijn dat we toch een beetje bezig kunnen blijven in deze aparte tijd. Ja, het is eigenlijk een beetje bezigheidstherapie gewoon, want je vindt het gewoon leuk om te voetballen. Ja, eigenlijk dat inderdaad. Vanaf het moment dat we eigenlijk weer mochten in mei, geen training gemist. En altijd met veel plezier gekomen. Omdat het gewoon leuk is dat we toch bezig kunnen blijven. Ja, dus wat jou betreft, corona zo snel mogelijk voorbij, maar in die tussentijd eigenlijk wel op deze manier wel een beetje actief blijven. Ja, precies. Want veilig is het ook, geloof ik, als ik zo kijk. Dus lekker zo doorgaan.